Middelbare scholen eindelijk weer gedeeltelijk open. Het is dinsdag 2 juli. Dit is Zeeland Nu. Scholieren in opgedeelde klassen. Mondkapjes verplicht op de veerboot. Een pasgeboren bruinvisje aangespoeld en weer uitgezet. Dag dames en heren, het is goed om elkaar weer echt te zien, klonk het vanochtend op middelbare scholen. Op de eerste schooldag sinds maart. Bijna 19.000 Zeeuwse scholieren kunnen vanaf vandaag weer naar school, maar niet allemaal tegelijk. Om 1,5 meter afstand te kunnen houden, komt per dag 1/4 tot 1/3 van het aantal leerlingen naar school. De rest volgt het onderwijs thuis. We hebben hier die 1,5 meter, hè. Dit is mijn hok. Voor jullie verboden. Maar als ik in dit hok blijf staan en je moet iets helpen met iets vasthouden, dat gaat niet worden, hè. Dus, maar met die kap kan ik dus wel dichterbij. Voor de eerste keer weer praktijkles techniek op het Swingcollege in Oostburg. Afstand houden van de docent lukt goed, maar van elkaar? Ja, want nu mag ik mijn vrienden niet meer knuffelen. Maar dat hebben we wel stiekem gedaan voor school. En dan zijn we weer naar binnen gegaan. Hoe vond je het de afgelopen tijd om thuisles te krijgen? Via de computer? Niet zo leuk. Nee, waarom niet? Je kan de rest niet zien. Hier kiezen ze ervoor vooral praktijklessen en mentoruren op school te doen. De rest van de lessen gaat nog steeds online. De rector is tevreden, maar het is wennen. Tuurlijk, het is allemaal keurig geregeld op school. Alles is gemarkeerd. Er staan pijlen, we hebben looproutes. Net als iedere andere school. Maar die leerlingen, ja, die zijn in hun enthousiasme vergeten die dat nog wel eens. En overigens is het voor ons als medewerkers ook best nog wel eens lastig. En worden ze daar dan op aangesproken of hoe gaat dat dan? Ja, we hebben gezegd, het is een bewustwordingsproces. Dus laten we elkaar daarop aanspreken, laten we elkaar eraan herinneren. En dan is het prima, hè? Het is geen strafkamp. Alle middelbare scholen in Zeeland gingen vandaag open voor een deel van de leerlingen. Behalve het Lodewijk College in Terneuzen, daar hadden ze een studiedag gepland. Zij gaan morgen open. In het openbaar vervoer zijn mondkapjes nu verplicht. In bus en trein dien je er zelf eentje mee te nemen wanneer je 13 jaar of ouder bent. En dat geldt dus ook voor het fietsvoetveer tussen Breskes en Vlissingen. Zij is de enige die zonder mondkapje naar de overkant mag. Alle passagiers op de Westerschelde-ferry tussen Vlissingen en Breskens zijn sinds gisteren verplicht om er één te dragen. Het moet en je doet mee, anders krijg je een bon van €95 uit het niet op hebt. Maar ik vind het zo warm. Het is een beperking, maar ik denk dat het een hele goede regel is om zo elkaar niet te besmetten. Een kwestie van accepteren, dit zijn de regels en de zaak uitzieken, zoals het heet. Hè? Boetes voor het niet dragen van een mondkapje in het openbaar vervoer mogen alleen uitgedeeld worden door agenten en BOA's. Het personeel van het fietsvoetveer kan er niet tegen optreden. Mensen die zonder mondkapje op de boot stappen, worden zelfs niet geweigerd. Zeker niet de bedoeling, we gaan er niet voor staan. We wijzen mensen op. Ja, doen ze het niet, dan lopen ze risico ook om een boete te krijgen. Maar ik denk dat mensen zich een beetje apart voelen als ze het nu niet hebben. Op de boot zijn uiteraard ook extra maatregelen genomen om de 1,5 meter afstand te bewaren. Maar op zo'n zonnige dag als vandaag valt dat op het buitendek niet mee. En collega Martijn van der Werven zie je voor het andere coronanieuws in Zeeland. Ja, we werken natuurlijk al een paar maanden thuis. En dan beginnen we een beetje langzaamaan te voelen aan de rug en aan de nek. Want we werken natuurlijk gewoon aan de eettafel, op de bank of met dit mooie weer zelfs in de tuin. En dat is niet zo goed voor onze houding. We krijgen er een beetje een bochel van. Wordt ook wel de laptopbochel genoemd. En deze ergonoom heeft wel wat tips om dat te voorkomen. Het begint met een eetkamerstoel. Die zijn over het algemeen vrij rechtop. Dus je zit in een hele rechtop zittende houding. Een hoofd weegt 1 kilo of 5, 6. Op het moment dat dat iets voor je lichaam komt, dan ga je in de verkeerde krommen zitten. Dus op het moment dat je je hoofd wat meer rechterop doet, ik zeg altijd, doe net of dat er een boek op ligt, wat of je recht overeind wil houden. En dan zoek je de achterkant van je bureaustoel, zoek je min of meer op, waardoor je een rechtere houding krijgt. Als je thuis bent, heb je vaak niet zo'n verhogen direct. Dan kun je het ook iets eenvoudiger doen. Je zal hierdoor een stuk rechterop gaan zitten, dan dat je er net zat. En nu heb je meer de neiging, hopelijk, om rechtop te gaan zitten. Ja, en wat natuurlijk ook helpt is het investeren in een goede bureaustoel. Want ja, zo'n eetkamerstoel is lekker om aan te eten, maar niet echt om intensief aan te werken. Dan iets anders, want in Borselen is een bakwedstrijd gestart.
En Demi Beuling en Hoedekens Kerken bakte vanmiddag zo een cake voor haar oma Leun. Want vanaf vandaag start de bakwedstrijd Heel Borselen Bakt. En de bedoeling is dat jongeren uit de hele gemeente gaan bakken, om dat vervolgens uit te delen aan mensen die de afgelopen tijd wat minder bezoek hebben gehad. Vanwege de corona. Precies, zo deed Demi dat in Kwarendamme aan haar oma Leun. Hoi oma. Hey. Ik heb deze taart voor jou gemaakt omdat je een hele lieve oma bent en je heel veel voor ons doet. Dankjewel. Ja, behalve nuttig ook nog eens lekker. Meer van dit nieuws op onze site omroepzeeland.nl. Martijn, dankjewel. Het afgelopen weekend is in Zeeland meer drinkwater verbruikt dan de weken daarvoor. Het gaat om een combinatie van toeristen die weer onze kant op komen, het zonnige weer en bijvoorbeeld ook de stijgende populariteit van die grote opzetzwembaden in de tuin, waar heel veel drinkwater in gaat. En daarnaast speelt natuurlijk de aanhoudende droogte een rol, waardoor er een maximale afname is door boeren die hun gronden beregenen. En dat opgeteld leidde dus dit Pinksterweekend tot een piek. Volgens drinkwaterbedrijf Evides is de drinkwatervoorziening nog niet in gevaar. Wel wordt mensen aangeraden verstandig om te gaan met water en bijvoorbeeld niet te lang te douchen. Een aantal branden vannacht in Nieuwdorp ging aan de Korenweg een loods in vlammen op. In de loods stonden auto's en materialen. En er waren vannacht 2 autobranden. In Heinkensand vloog een bestelbusje in brand aan het Claraspad. Daar is vanochtend ook al iemand voor aangehouden. Het blijkt te gaan om een ruzie in de relationele sfeer, zoals dat heet. Ook in Vlissingen brandde vannacht een auto uit aan de Dreestraat. Het is niet duidelijk wat daar de oorzaak is. Geen eigen auto, maar eentje om te delen. Het is iets waar we misschien nog een beetje aan moeten wennen, maar op Schouwen-Duiveland starten ze toch met een proef. 5 auto's verdeeld over het eiland, waarvan er 2 in Bruinisse meteen te gebruiken zijn. Dit zijn de elektrische auto's die inwoners kunnen gebruiken. Waar in de Randstad de deelauto vooral wordt ingezet om het bezit van een tweede auto tegen te gaan, ziet de gemeente het hier als een extraatje. Deelauto's zijn belangrijk omdat het openbaar vervoer minder wordt, of is dan vroeger. En omdat we eigenlijk naar minder autoverkeer en minder uitstoot willen. De deelauto's zijn elektrisch. Het is een aanvulling op het openbaar vervoer, zodat onze inwoners goed van A naar B kunnen komen. Is er wel behoefte aan bij de inwoners? Ja, daar is zeker behoefte. Veel mensen hebben die tweede auto niet. Veel jongeren kunnen geen auto financieren. Dus er is zeker behoefte. Ik denk wel dat er tijd nodig is om te wennen aan een nieuwe manier van mobiliteit. Op tijd kijken, is de auto beschikbaar op het moment dat ik daarmee weg wil. Op een andere manier afrekenen. Dus het zal wel even tijd kosten voordat het echt een doorslaand succes is. Maar er is zeker behoefte aan dat individuele, vraagafhankelijke vervoer. Dus dat je zelf bepaalt wanneer je daar gebruik van wil maken. Woningcorporatie Zeeuwland stelt buiten kantoortijden in Renesse, Brouwershaven en Zierikzee 3 werkauto's beschikbaar. We speelden wat langer met het idee van, moeten we daar niet iets mee? Want 8 uur per dag worden ze gebruikt en 16 uur per dag staan ze stil. Wat zonde eigenlijk. Nou, we hebben 4000 mensen die op Schouwen-Duiveland een woning bieden. Een belangrijk deel van die mensen hebben een vrij laag inkomen. En voor die mensen is het ook moeilijk om zelf een auto te bekostigen. En daarnaast is het zo dat op Schouwen-Duiveland het openbaar vervoer minder en minder wordt. En wij er wel een belang bij hebben dat iedereen die ook in de dorpen woont goed bij de voorzieningen kan komen. Wie gebruik wilt maken van de auto kan per keer betalen of een abonnement afsluiten. Een retour Brouwershaven Zierikzee kost bijvoorbeeld voor 2 uur tussen de 8 en 14 euro. Als je ziet wat mensen over hebben voor een eigen auto, dan denk ik dat deze prijs nog wel meevalt. Met het openbaar vervoer is ook niet gratis. Een taxi is nog weer duurder. Dus ik denk dat het zeg maar, qua prijs echt een heel goed alternatief is. Iedereen met een geldig rijbewijs kan zich registreren om gebruik te maken van de auto's. Het enige wat je bij deze niet moet vergeten is ze bij het terugzetten aan de stekker te hangen. Vandaag was het nog een warme dag. Met 20 tot 22 graden vlak aan zee tot 25 à 26 graden landinwaarts. Maar morgen dan begint de weersverandering met meer bewolking en ook kans op een regenbui. En terwijl veel mensen met dit mooie weer vandaag nog op het badstrand in Vlissingen zaten, spoelde daar een pasgeboren bruinvisdolfijntje aan.
Volgens de organisatie SOS Dolfijn is het dier misschien nog maar een dag oud, hooguit een week. Maar toch is het beestje weer terug in zee gezet, want in de buurt is ook een grotere bruinvis gesignaleerd, waarschijnlijk de moeder. De bruinvisbaby heeft de moeder nodig voor het zogen. En zometeen onze serie Zeeuws Meisje, nieuwe stijl. Rood is de kleur van de liefde. Rood is waar eigenlijk alles voor staat. Rood is de kleur van het bloed. Rood is wat door je heen stroomt en wat iedereen herkent. Ja, dat dus zometeen. Nog een hele fijne dinsdagavond en graag tot morgen bij een nieuwe Zeeland Nu.